25 jaar getrouwd en wederom winnaar van het carnavalslied van komend jaar. Het lijkt niet op te kunnen voor Bert en Ursula Garnier. Aanstaande zondag wacht de 22-jarig jubileum. 2 keer 11 jaar, waarin ze ongeveer 350 liedjes schreven. Het is eigenlijk zo dat wij voor heel veel artiesten geschreven hebben, zo'n ongeveer 350 liedjes. En we hebben dat altijd pro deo gedaan, omdat we zoiets hadden van het is een hobby van ons. Een liedje kun je niet kopen, dat maak je met liefde en zo moet dat ook blijven. Maar er is wel altijd gezegd, ach, misschien kunnen jullie ooit een keer iets terug doen. Dus aanstaande zondag komen een heleboel van die artiesten waar wij voor geschreven hebben, die komen nog eens even terug in de tijd, de liedjes zingen, of een aantal liedjes zingen die wij voor hun geschreven hebben. Dus het is eigenlijk een soort reunie van 22 jaar liedjes. Wat het meeste bijgebleven is, is eigenlijk dus de complimenten wat we van mensen gekregen hebben en het plezier wat we samen hebben gehad bij het schrijven en componeren van die ja, verschillende liedjes. En het plezier wat je zelf eraan beleeft, dat breng je dan ook over op de andere mensen. De grootste passie is eigenlijk wel het schrijven. Daar is het ook allemaal mee begonnen. Maar we staan eigenlijk ook wel heel graag zelf op de plank hoor, om onze liedjes te vertolken. We waren recent 25 jaar getrouwd. Zo lang schrijven we dus ook al bijna liedjes. En zitten we heel erg in de Maastrichtse samenleving, zijn we heel erg actief. Dat is heel leuk, je bent een aanvulling van elkaar. Soms botst dat natuurlijk ook wel eens. Maar ik denk dat je echt een mazzelaar bent als je dat samen als echtpaar kunt doen. De hobby delen we samen. Anders eigenlijk is dat op zich is dat een heel goed voordeel, want ik kan nooit te laat thuiskomen. Is er dan niks wat jullie eigenlijk niet gemeen hebben? Ja, mijn werk. Hè. Buiten dat ik hier in de winkel sta, doe ik ook nog werk als verpleegkundige bij het Groene Kruis en Bevieveren. En zij doet ook nog wat hobby op het gemeentehuis. Hè. En ook dit jaar word ik niet weer gaan bedacht. Ja, op de carnaval heb ik zo lang gewacht. Je begint met liedjes schrijven, dan ga je zelf zingen. Je gaat presenteren, je wordt gevraagd voor andere dingen te doen. Het probleem is alleen, wij vinden dus inderdaad ook alles leuk. En het enige wat, we doen het heel graag samen, alleen ja, de tijd is altijd onze grootste vijand. Maar ja, wat ik al zeg, af en toe weer even met twee benen op de grond en weer even alles relativeren. Ja, dan zou dat eigenlijk, als we gezond blijven, nog 2 keer 11 jaar moeten kunnen.